Geuzenbroek. Het zal een jaar of 9, 10 misschien terug zijn dat ik in de Scores in Gorredijk stond te kijken naar Silkstone. Dat was jouw band, hè? Dat is mijn band, ja. Dat is lang geleden al, hè? Als je het zo zegt. En, ja, ik loop al een tijdje mee en dat was hartstikke leuk. Ik heb 13 jaar in Silkstone gezeten. Dat is eigenlijk mijn eerste avontuur geweest in de muziek. Vanaf 1996 tot 2009. En toen besloten we eigenlijk met elkaar dat het na zo'n lange periode wel tijd werd om een keer wat anders te doen. En toen ben ik in mijn eentje doorgegaan en mag ik nu hier een mooie Dokkum spelen. Ja, en uitdaging na uitdaging stapelde zich voor jou op. Hoe voelt dat je hier nou als solist gewoon in Nederland en in Europa mag zijn? Ja, nou, het is uitzonderlijk. Er gebeurt zoveel in muziek. Het komt eigenlijk door internet. En heel veel muzikanten hebben thuis allemaal computers met opnameapparatuur. En het is tegenwoordig zo technisch zo goed ontwikkeld dat iedereen in staat is om snel iets op te nemen en uit te brengen. Dus er is zoveel aanbod. En ook in Nederland. En dan is het des te moeilijker om dus daar tussendoor te komen en boven te komen drijven. Nou ja, en ik had echt wel een mooie periode met Silkstone. Dat houdt dan op. En dan is er maar de vraag of je überhaupt daarna nog een keer terug kan komen met iets nieuws. En ik kom met mijn eigen soloalbum uit, in mijn eentje. En met mijn liedjes zoals ik ze geschreven heb. Zonder tussenkomst van wie dan ook, geen compromissen, niks. Ja, en dan slaat het toch aan. En dat is heel uitzonderlijk. En ik ben daar zo dankbaar voor dat het lukt. En dat houdt mij gemotiveerd om hard te blijven werken. En werken, ik bedoel, ik vind muziek is mijn passie en dat voelt nooit als werken. Maar ja, ik ben stiekem wel 100 uur per week of zo ermee bezig, omdat het alleen maar leuk is. Ik wil even met je gaan dromen, heel kort als laatste. Ja. Wat als jij nou met een groot artiest een duet zou mogen opnemen? Wie zou dat voor jou zijn? Oh jeetje, een grote internationale of... Ja, maakt niet uit, hè? Je mag dromen, hè? Ja, precies. Ja, mag dromen. Nou, ik kom uit de jaren 90, zeg maar. En, tenminste, ik ben eerder geboren, maar in de jaren 90 was zeg maar mijn jaar. En ik ben een groot fan van Pearl Jam. En Eddie Vedder, de zanger. En als ik ooit met hem samen op een podium zou mogen staan, dat zou ik fantastisch vinden. Maar er zijn zoveel muzikanten, en dat maakt niet uit of ze hier achter wonen of in Amerika, die gewoon dezelfde passie dragen als ik. En dan is dat gewoon een genot om daarmee samen te werken. En, kan iedereen zijn. Heerlijk dat wij daarvan mogen genieten, van die passie van jou. Want het straalt uit je ogen weg. En ik hoop dat wij dat in Nederland nog heel lang mogen doen. Ik hoop ook. Als jullie me zo blijven steunen, dan moet het goed blijven komen, toch? Ja, dankjewel. RTV NOS.